Het Santa Fe evenement in Liberty Park Overloon trok dit weekend ruim 7000 bezoekers. Museumdirecteur Erik van den Dungen kijkt dan ook tevreden terug op het evenement. Wij zijn tevreden over de bezoekersaantallen, eigenlijk boven mijn verwachting. We hadden gisterenmiddag wel een stevige bui, maar gelukkig was hij later op de dag. Dan heb je al veel mensen binnen en ze kunnen hier dan ook het museum in. Je hoeft hier niet nat te worden. En vandaag gaat het lekker gemoedelijk eraan toe en er blijven mensen binnenkomen. Ik denk dat we een mooie dag weer maken. De mooie dag is voor een groot deel mogelijk gemaakt door vrijwilligers. Zij bootsen onder meer diverse situaties uit de oorlog na. Wij zijn een reenactmentgroep die laat zien hoe tijdens de slag om Arnhem Britse eenheden hebben gevochten in de buurt van Oosterbeek en Arnhem. Dat laten we hier in een stukje bos proberen we na te bootsen hoe dat er zou uit hebben kunnen gezien. Dat is een pistoolmitrailleur. Die werden gedragen door de groepscommandantjes, dus de corporaals en de sergeanten. Ik ben pelotonssergeant, dus dat ik ze wat bij me heb aan bewapening. Het Oorlogsmuseum in Overloon kan het evenement niet alleen organiseren. Het regelt alles in samenwerking met Santa Fe. Dat gaat goed. Dat is altijd een beetje zoeken natuurlijk naar van hoe pak je dat nou samen op, wie doet wat en hoe blijf je met elkaar in contact daarover. Dat gaat buitengewoon goed, moet ik wel zeggen. We hadden de trieste omstandigheid dat een van de oprichters van Santa Fe van de week overleden is. Dat zet natuurlijk een beetje het hele proces in een wat ander daglicht. Daar neem je ook je tijd voor met elkaar. Maar tegelijkertijd geeft dat nog een extra impuls om er met elkaar het allerbeste van te maken. En dat merk je ook, de hele club probeert er iets moois van te maken. En tot nu toe slagen we daar ook echt wel in, denk ik. Ja, dit is een stukje geschiedenis wat bij Nederland hoort en wat je gewoon niet mag vergeten. Dus we proberen hier een beetje na te spelen. We hebben een kamp gemaakt, dus mensen kunnen zien hoe een oorlogskamp eruit zou hebben kunnen zien. De voertuigen rijden natuurlijk rond. We hebben mock battles, dat wil zeggen dat er mensen zijn die hier dus een heuse slag naspelen. Dus er wordt daadwerkelijk geschoten en we laten wapens zien en voertuigen. En daarmee laat je zien van kijk, dit is er destijds gebeurd, dat mag nooit vergeten worden. Santa Fe houdt dankzij de inzet van de vele vrijwilligers de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog levend. Dat is volgens de organisatie van levensgroot belang. Wij zijn een vereniging die legervoertuigen uit de Tweede Wereldoorlog rijdend houden. Dus het conserveren en het rijdend maken van de voertuigen. En wij hebben in samenwerking met het Oorlogsmuseum dit event georganiseerd om de mensen te laten zien dat wat er destijds gebeurd is. Dus we hebben de voertuigen rondrijden, daar kunnen mensen op mee rijden. En samen met het museum organiseren we dit hele event. Alles wat je hier ziet staan, dat is van de individuele mensen. Dus het is zeg maar van een jeep is van een lid, deze carrier is van een lid. Nou ja goed, het enige wat ik aan spannende dingen mee heb genomen is deze keer een eigen wapen en een droppingsmand. Maar er zijn inderdaad mensen die hebben gewoon een vrachtwagen vol met spullen mee deze kant opgenomen. Ja. Is eigenlijk gewoon een dure hobby dan? Ja. Veel van de spullen die we bij ons hebben, die zijn nog origineel echt uit de oorlog. Maar goed, er zijn meer mensen die dat natuurlijk willen hebben. Dus die prijzen die stijgen enorm de laatste jaren. Dus het is wel een kostbare hobby.